Wij zijn de gelukkige bewoners sinds 1 oktober 2020. Het is onderdeel van het Popta-slot. Het is een oude pachtboerderij, dus heel lang in gebruik geweest als boerderij. De laatste jaren niet meer. Stichting Popta Gasthuis heeft uiteindelijk gekozen om de boerderij weer helemaal te renoveren. En sinds vorig jaar is het eigenlijk klaar. Komt dit goed? Ja, dit gaat best, hè? Ja. Maar ja, het is een beetje sturing neder zo dan, hè? Andersom ook wel, hè? Ja. Maar zo is harde boord in weg, hè? Ja, hè? Ja. Is dan een beetje de leader? Of Nee, dat is net hier. Oh. Ja, er is wel hier, maar die wordt net weg. Dus eigenlijk is ja. Nee, het is eigenlijk, het project zijn ook kwam dat iedereen had zijn taakje. Iedereen doet zijn stukje en nou, natuurlijk kwam er een wat helpen als nou en dan dingen. Die is wel goed met stiel en oren is wel goed met groen en samen, met bodemleven. En, ja. Want dat hebben we al die nodig. Ja, ben je daar dan goed in? Ik ben heel allround. Zo? Ja. Ja, dan is er nog een bouwput en die heet Tuin. En gelukkig waren we vorig jaar zomer al zover dat we in overleg met het Popta-slot en op voorstel van het Popta-slot eigenlijk gekozen hebben om de tuin tot een mooi stageproject te maken voor het Noordwind College. Nou ja, dan gaan er wat gesprekken overheen. Je gaat je gedachten op papier zetten van zo zien wij de tuin. En dan langzaam vormt zich dat tot een stageproject. En over een paar maanden is het klaar. Ja, zo gaat dat. Ja. Wat vind je nou zo mooi aan het werk? Het is koud. Het is koud. Ik vind niks hoor. Nee. Maar ja, het is wel zoen, je bent wel boeten. Ja. Maar aan het eind van de dag en mijn fjotjes hier op de bank, dan dat is ook wel fijn dan, ja. Maar wat doe je het eind worden dan? Eind worden? Weet ik niet. Ik denk riek. Ja. Je wordt riek worden. Ja. Maar ik denk net dat het maar riek wordt. Dan zul je wel een ontwerpmaat of zo. En, uitvoeren wij de maat of steeds die geest. Ja, dan ik ben verantwoordelijk hier en dan moet je mensen om hinder te zeuren en je steeds onder de jas loeken. Dus dat wordt hem echt net. Dus ik ga mooi zo terug en dan wil ik mijn hoofd hier. Even vlak hoor, ze ging die mooi een vlakje. Kom hier. Waar zou dat eigenlijk mij nemen hier? Dat is echt wel een beetje aan het sturen, Pieter. Nee, echt net. Nee. Het klinkt wel als sturen. Ja, een beetje begeleiden, een beetje kneden, hè? Ja. Ja, kneden? Ja, net letterlijk, maar gewoon een beetje. Zoals nou dan, het is eigenlijk een kudde jonge skier. Op een gegeven moment valt het wat uit de en dan. Ja, dan gaat hij niet naar haaien. Dat mag net, dus het mag een beetje wiel kunnen doen. Jonge skier? Dat wie krijg ik dan. Ja, kijk, jonge skier, ja. Ja? Ja, anders ben je hoe jou hier nog een griemen. Ja. Ik ging nog niet. Nee? Nee. Ik word zo haast en dan is de lockdown weer voorbij en dan ben ik ook weer met een festival de weer en dan gingen we op vakantie. Ja, dat wilden we hier net in de zomer nog een keer niet doen om af te liggen. Hey. Wieland? Mag je wat vertellen hoe die ontwerpen, jong? Ik krijg een droege moeder van die man. Dit is een tekening van het hele plan. De moonboard komt bij de grond bij. Moed. Ja, moed. Jongen, ik ben een Fries, ik ken geen Engels. En daar hebben we een schets op schaal op maken. En digitaal inmeten natuurlijk. Maar satelliet. En dus ja, dat is natuurlijk wel een heel mooie ervaring. Maar en het werkje met Pieter? Wij hebben gewoon een goede onvulling bij elkaar. En ja, we kunnen goed met elkaar vinden. Dus ja, dat is fantastisch. Hij is een beetje van de praatjes, hè? Ja, dat wel. Maar goed, taken verdelen. Dat is weer wat goed, hè? Het is na de simmervakantie wie ik 2 weken te laat op school kwam. En dan op een gegeven moment kreeg ik al die berichtjes en mail en ik denk nou, dit nou weer in de ik op een heer te brengen kan. Dan zijn ze van, ja, hier in de pierbende hier. Nou ja, zo, dan dat is wel leuk natuurlijk. Dan wie is 2 weken te laat op school? Ja, maar dat maakt eigenlijk net weten. Ja, sommige mensen die versliepen hun wanhoeken, maar ik wist wel ik te laat.